Hoi, hoi. En we gaan het hebben over HSP. Want daar had ik het over en daar gaan we het ook over hebben. Ik ben al een beetje in de paasstemming, dus ik heb hier de kuikentjes, en eigenlijk twee. Je ziet Ja, het ik zie hand. het. Leuk. En ik ga even kijken sowieso of we live zijn. En of jullie mij goed kunnen horen. Want ik schijn zachtjes te zijn qua geluid. En ik heb hem wel helemaal vol uitstaan, naar mijn gevoel. Ja, ik hoor je helaas een beetje wat zachter, dus Ja, ik hoor je wel zelf goed op de podcast, gelukkig. ik ga eens heel even ook zelf spieken. Even Ja, kijken. dat is goed, dat is goed. Geen probleem. Eens even kijken. En wat je ook kan. Oh nee, misschien, ik weet niet of het handig is om je mobiel uit te zetten, tenminste qua geluid, en dan op de Oh, live. ja, er zit vertraging in de dingen. Dus ik denk, anders zet ik me dat aan, dan hoor ik dat wat beter. Maar Nee, nee. Nou ja, dan moeten we dan maar volgende keer even tussendoor gaan proberen hoe dat gaat als we live zijn. Dat we even proberen van tevoren. Laten we dat dan maar doen. yes. Maar ik hoor volgens mij mezelf wel goed op de podcast. Dus Ja, dat. volgens mij Ja. hoor je inderdaad op de podcast zelf wel goed. Dus ik weet het niet. Ik weet niet wat ik heb gedaan. Misschien op een verkeerd knopje geduwd. Maakt niet uit, maakt niet uit. Nou, goedemiddag iedereen. Ik zie dat er al 3 mensen kijken. Ik stel je even voor, want dan weten wij wie je bent. Nu zien wij eigenlijk 3 poppetjes en dat is het. We gaan het hebben over HSP, dus Highly Sensitive Persons. Je hebt natuurlijk ook HSS, dat heb je natuurlijk ook. Dat is Highly Sensation Seeks. Dat is weer anders. Oké. Mandy, wat ben jij? Ben jij een HSP of ben jij een HSS? Ehm, ja, voor mijzelf ben ik wel een HSP'er. Alleen kan ik er wel beter tegenwoordig mee omgaan. Ja. Dus in die zin dat ik mij zeg maar kan afschermen voor bepaalde Ja. momenten. En ja, Zullen we even zeggen wat het inhoudt? Dat is misschien wel handig. ja. Nou, HSP of HSS is gewoon dat je krijgt heel veel prikkels binnen. Iedereen krijgt natuurlijk heel veel prikkels binnen. Alleen de HSP'er die kan het niet scheiden. Dus die prikkels gaan allemaal zo linea recta door naar de hersenen. Naar het verwerkingscentrum, om het zo maar eens mooi te zeggen. Naar de thalamus. En dan, dat is zoveel dat echt alle prikkels, of haast alle prikkels, die krijg je binnen. En normaal Mhm. gesproken worden alleen de prikkels die echt, ja, die belangrijk zijn, die gaan door. Maar bij de HSP'er helemaal niet. Dus je krijgt alles binnen, dus alles komt echt als een brei binnen bij je. En dat is dus het grote verschil als met mensen die dat niet hebben. Dat is echt het supergrote verschil. Mhm. En wat ook heel belangrijk is dat het is geen, ja, sommige mensen denken van het is een afwijking, hè? Die denken van het is een afwijking of het is een stoornis. Nee, het Nee. is geen stoornis, het is geen afwijking, het is helemaal oké. Dat is het echt absoluut niet. Er zijn ook mensen hebben het onderzocht, dat is het niet. Het is een persoonlijkheidskenmerk, dus het is allemaal niet zo zwaar als dat je denkt. En dan nu wil ik heel graag meer van jou weten, Mandy, wat betreft ja, over hoe je met HSP omgaat of hoe het voor jou is. En eigenlijk meer de vraag, hoe is het voor jou voor het eerst ontstaan? Ik zie dat er iemand, Ellen heeft al gereageerd. Hoor je Mandy en Maya? Hier is Ellen. Ellen doet. Nou, hartstikke leuk Ellen dat jij er bent. We zijn ook heel benieuwd naar wat jij als HSP'er of HSS'er, ja, hoe jij erachter bent gekomen. Of dat je erachter bent gekomen. Dat hoeft natuurlijk niet. Het kan ook zijn dat je nog denkt van ben ik het? Ben ik het wel? Ben ik het niet? Dus daar zijn we natuurlijk heel benieuwd naar. Nou, oké. Mandy, hoe ben jij daar achter gekomen dat jij dat dus bent eigenlijk? Ja, ik ben daar eigenlijk wat op latere leeftijd eigenlijk pas wat meer bewust, denk ik, van geworden.
Ja, vroeger was dat eigenlijk ook nog niet echt. Ja, in mijn tijd, wat ik me kan herinneren, werd er niet zo heel veel over gesproken. Nee. Ehm, ja, en ook vaker ook eigenlijk wel mensen menen het dan heel snel ook met autisme en zo. Ja, er zijn heel veel vergelijkenissen natuurlijk daarmee. Oh, Maar ja, hoe ben ik erachter gekomen? Ik merkte op een gegeven moment dat ik toch wel veel energie van anderen vaker, ja, dat ik het overnam. ja. In de zin van, ik doe masseren bijvoorbeeld. En als iemand dan zeg maar best wel ja, een zware energie bij zich heeft of niet lekker in zijn vel zit of zo, dan kon ik dat best wel heel snel dat ik dat aanvoelde en dat ik dat zelf ook overnam, waardoor ik mij daarna ook helemaal leeggezogen voelde. Of in een bepaalde ruimte waar ik kwam, dat je de sfeer voelt, de groep wat daar dan is, zeg maar, of zo. Of gewoon in de ruimte, de sfeer, dat dat heel beladen is en zo. En dat heb ik vooral heel erg. Maar ook een beetje het perfectionisme, het over ja, veel denken, moeilijke keuzes maken. Ja, eigenlijk geen fouten willen maken, weet je wel. Dat heb ik ook best wel een beetje aan me. En Ja. daar ben ik ook wel eigenlijk later achter gekomen dat dat toch wel allemaal een beetje onder, ja, HSP valt. Ja. Ja, en zeker de controle. Ja, HSP'ers zijn ontzettend controlfreaks. Die ja, willen alles onder controle houden, wat natuurlijk in het leven helemaal niet kan. Maar daar kom je op een gegeven moment vanzelf achter. Maar die zijn ook bang om te falen. Ze zijn super bang om te falen. Dat mensen denken van, oh, je kan het niet. Ha, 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 je kan het niet. En oh jee, en, ja, oh, ik ben een mislukking. Oh, help. Is natuurlijk allemaal helemaal niet waar. Ik bedoel, van je fouten, tussen haakjes, kan je leren. En je hoeft absoluut. het helemaal niet te zien als van, oh, ik faal. Ik bedoel, iedereen die leert dingen. Dus dan is het met vallen en opstaan. Dat is gewoon altijd zo. Wat ik ook heel erg heb, dat is geluid. Ik weet niet of je Ja, dat als je bijvoorbeeld bij de IKEA heb je van die drogers. Als ik dan al weet, er zit iemand op de wc en ik moet ook naar de wc, maar dan ook al weet van, oh, die gaat dan die drogers gebruiken, dan zorg ik dat ik of weg ben, of ik doe mijn oren, doe ik zo, kiek, dat ik niet hoor. Ik kan er echt zo slecht tegen. En ik merk hoe ouder ik word, hoe steeds ik minder tegen geluid kan. oké. Ja, wel Ja, grappig. Mijn dochtertje heeft dat ook heel erg wat je nu zegt. Als wij naar de bioscoop gaan maar zij heeft dan autisme, ze heeft een verstandelijke beperking. Daardoor lijkt dat ook heel veel, toch wel bepaalde dingen op elkaar, hè, met HSP. En dan zegt ze ook al, hè, oh, is toch de handdroger, de handdroger. Dan is ze al helemaal in paniek. Ja, dat is echt, dat komt dan zo binnen bij haar ook, dat geluid. Ja, ja, dat is echt vreselijk. En vroeger in de klas had ik het al, als ik bijvoorbeeld iemand met een pen zat te tikken, dat sommige mensen zeiden van, nou ja, wat maakt het uit? Maar daar kon ik dan niet tegen. Dan ging ik alleen maar op die pen focussen, weet je wel. Of wat ik nu natuurlijk heel erg heb, is dat ik eigenlijk heel erg ben van de diepzinnige gesprekken. En ik helemaal niet ben van de koetjes en de kalfjes. En dat kan ik oké. eigenlijk nog steeds niet. Wel een beetje. Ik kan het wel een beetje, maar ik ben niet echt dat je zegt van, bla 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 bla. Nee, nee. Ik moet ook wel getriggerd worden om, zeg maar, dat een ander mij triggert. Anders vind ik de vriendschap vaak ook saai. Ja, Van ja, daar heb ik niks aan, weet je wel. Dus ik wil ook vaak zelf getriggerd worden. Of dat mensen mij een spiegel voorhouden. Of dat ik mensen een spiegel voorhoud. Dat doe ik eigenlijk ook best wel vaak. ja, Nou, ik zie dus inmiddels dat er dus 4 mensen kijken. Ik ben heel benieuwd hoe jullie heten. Ellen heeft al gezegd hoe ze heet. Ik ben heel benieuwd hoe het voor Ellen is. Of zij HSP'er is. Of dat ze dat weet. Daar ben ik heel benieuwd naar. En nou, de rest ook. Of om zich even voor te stellen. Misschien zijn er een paar bekenden die erbij zitten. Dus ik ben benieuwd. En we hebben het over HSP. Je hebt het ook over autisme. En toen zei je dat er best wel wat overeenkomsten zijn daartussen. En daar ben ik wel ja. benieuwd naar.
klopt. Ik heb me dat toevallig, ik heb hier een blaadje liggen, dus niet dat jullie denken, wat kijkt ze af en toe naar beneden. Maar ik heb me dat een beetje even genoteerd, want anders vlieg ik vaker van de hak op de tak. Ja, dan komt het misschien een beetje verstrooid over, maar ik heb me wat punten opgeschreven, wat bijvoorbeeld de overeenkomsten een beetje zijn tussen HSP en autisme. Maar ik heb ook zeg maar een vergelijkenis waardoor je dus kunt zien waardoor het toch een verschil is. Ik had zeg maar opgeschreven, een hooggevoelig persoon voelt stemmingen en emoties juist goed aan. Dat geldt ook voor het waarnemen van onbewuste signalen, zoals lichaamstaal. Mensen met autisme gaan af op wat je ze vertelt. Dus zeg je dat het goed met je gaat, dan geloven hun dat ook. En dat is eigenlijk al een beetje misschien een duidelijk verschil tussen autisme en een HSP'er. Ja. En ja, dan heb ik ook nog zeg maar een paar overeenkomsten had ik opgeschreven. Ik weet niet of je dat... Graag. Ja, graag. Nou, ze zijn gevoelig zijn voor prikkels. Prikkels kunnen sterk binnenkomen. Als een HSP zijn haar hoogsensitiviteit nog niet goed beheerst, kan die overgevoelig zijn. En dit kunnen mensen met autisme ook zijn. Een sterke behoefte hebben aan structuur. Perfectionistisch zijn. Rechtvaardigheid en eerlijkheid belangrijk vinden. Plichtsgetrouw zijn. Als een HSP zijn hoogsensitiviteit nog niet goed beheerst, kan die net zoals iemand met as moeite hebben om zich af te sluiten voor prikkels. Als een HSP zijn hoogsensitiviteit nog niet goed beheerst, kan die net zoals iemand met as prikkels zoals drukte vermijden en liever alleen zijn. Dat is ook dat je zegt van liever wat rust dan al die drukte. Een voorkeur hebben om diep na te denken en het leven serieus nemen. Een voorkeur hebben voor diepgaande gesprekken. Als een HSP zijn hoogsensitiviteit nog niet goed beheerst, kan die net zoals iemand met as gaan piekeren. En dat zijn een paar kleine dingetjes wat ik zag. Ik denk dat vond ik wel interessant om te delen. Ja, want misschien dat mensen denken van, oh, ben ik niet autistisch? Kan ook natuurlijk. Of dat ze dan gaan twijfelen, maar dat ze eigenlijk gewoon hartstikke HSP zijn. En daar heb je natuurlijk ook nog heel veel verschil in. Mensen, ik had een vraag van Ellie en die vroeg aan mij, is het zo dat elke HSP'er spiritueel is? Nee. Hoeft helemaal niet. Het staat los van elkaar. Kan wel. Het kan wel dat het zo is, maar het hoeft niet per se. Dus dat is ook wel een ding. En eigenlijk ook van de vraag Merel, die zei, vroeg aan mij, HSP'ers zijn die spiritueel? Oh ja, dat heb ik al gezegd. Maar zijn vrouwen vaak hoogsensitief? Dus vrouwen vaker dan mannen? Hoeft ook niet. Nee, het is volgens mij 1 op de 5 mensen is HSP. Ja, ze zeggen 1 op de 5, maar ik heb toen met Yves daarover gehad, want die mij bij Mediumchat had begeleid. En die zei 1 op de 4 inmiddels al, want we zitten natuurlijk alweer in het Wageman-tijdperk, dacht ik. En het trillingsgetal wordt ook steeds hoger op de aarde, dus er komen ook steeds meer HSP'ers tevoorschijn. En gelukkig is het ook zo dat het ook nu erkend is. Hè? Dus dat mensen er ook veel over weten of veel over horen. Want in mijn tijd, dat spreek ik misschien over 50 jaar terug, toen ik een jaar of 8 was dat helemaal niet aan de orde. Ik weet het pas, begrip HSP, misschien 15 jaar geleden of zo. Klopt, ja, dat is wat ik zeg. Ik wist dat vroeger ook. Ja, vroeger was dat niet zo. Nee, nu wordt natuurlijk overal wel gauw een stempel gedrukt. HSP natuurlijk ook. Dus aan de ene kant is het ook wel fijn ter verduidelijking, want dan is het een soort verrijking, weet je wel. Nou, ik heb een quiz, mensen, van 25 vragen. Jawel, het is best veel.
Maar hiervan kun je dus eigenlijk best wel zeggen na afloop, ben ik een HSP'er of ben ik geen HSP'er? En ik ga beginnen en eigenlijk is het zo, schrijf op als je zegt ja. Dus bijvoorbeeld vraag 1 en je denkt ja, schrijf dan op ja. Want het gaat erop hoeveel ja je hebt geantwoord. Want daar kan je dus op een gegeven moment de quiz mee bedenken van oké, ik ben HSP'er of ik ben het niet. En nou, vraag 1. Ik kan me niet meteen ja zeggen, spontaan dus, als iemand anders spontaan wil langskomen. Klopt dat? Vraag 2. Ik ben me bewust van non-verbale signalen in mijn omgeving. Klopt dat? 3. Ik word beïnvloed door de stemming van anderen. Klopt dat? 4. Ik ben gevoelig voor pijn. Klopt dat? En 5. Tijdens drukke dagen merk ik dat ik behoefte heb om me terug te trekken. Klopt dat? 6. Ik ben gevoelig voor de effecten van cafeïne. Klopt dat? Dus koffie en thee en dat soort dingen. 7. Ik hou niet van dingen als fel licht, sterke geuren, prikkende kleding, van die labels, weet je wel, die achterop zitten. Of harde sirenes. Klopt dat? Nou, vraag 8. Ik ben fantasierijk. Klopt dat? En vraag 9. Ik voel me niet op mijn gemak bij harde geluiden. Klopt dat? Dan hebben we vraag 10. Ik kan diep geroerd raken door kunst of muziek. Klopt dat? Vraag 11. Ik schrik gemakkelijk. Klopt dat? En vraag 12. Ik voel me opgejaagd als ik veel moet doen in korte tijd. Klopt dat? Vraag 13. Ik raak geïrriteerd als mensen proberen me te veel dingen tegelijk te laten doen. Oké, klopt dat? En vraag 14. Ik doe erg mijn best om te voorkomen dat ik fouten maak of dingen vergeet. Ja of nee? Vraag 15. Ik kijk uit principe niet naar gewelddadige films en tv-programma's. Is dat waar? Ik voel me ongemakkelijk als er veel om me heen gebeurt. En vraag 17. Als ik erge honger heb, heeft dat een sterke invloed op mijn concentratievermogen of mijn humeur. Is dat zo? Vraag 18. Het vermijden van situaties die mij van streek maken of overbelasten heeft bij mij een hoge prioriteit. En vraag 19. Veel klikken met een pen, had ik het eigenlijk net al over. Of dat je ineens een radio keihard hoort. Kan je daar tegen? Of kan je daar niet tegen? Nou ja, het gaat er eigenlijk om, kan je daar niet tegen? Dus kan je daar niet tegen. Vraag 20. Als ik door iemand op mijn vingers word gekeken, word ik nerveus en gespannen. Dus is dat zo? En vraag 21. Als kind werd ik door mijn ouders of leraren gevoelig en verlegen gevonden. Dat is wel een hele belangrijke, zeg maar, voor HSP. En vraag 22. Als kind zat ik in mijn eigen bubbel. Is dat zo? Ja of nee? Vraag 23. Je houdt niet van small talk. Is dat zo? En dan zijn we er bijna. Vraag 24. Vraag jij altijd door in een gesprek? En vraag 25. Heb je veel slaap nodig? Nou, het is heel veel. Ik weet het. Ik zal deze quiz ook hieronder zetten. Dan kan je ook makkelijk ook bekijken. Even terugkijken. Als je er meer dan 15 goed hebt, dus dat je die beantwoordt met ja, dan is de kans heel groot dat jij ook een HSP'er bent. Dus maar ik zal deze quiz ook even hieronder zetten. Dat is misschien ook wel handig voor de mensen. Ja. Dus een hele lijst. En ja, eigenlijk kan ik zelf dat, ja, volgens mij haast alles met ja beantwoorden. En ja, dat eigenlijk.
Dus Ja. ik weet niet hoe dat bij jou is. Dat je ook denkt van, nou, ik heb wel veel herkenningspunten in wat ik nu hoor. I Ja, bij mij zitten er ook wel inderdaad wat herkenningspunten, zeker bij. Niet allemaal, maar er zijn wel heel veel herkenningspunten ertussen, waarbij ik wel echt zoiets heb van ja, dat sluit ook zeker bij mij aan. Maar zoals bijvoorbeeld net die met bijvoorbeeld het kind. Ik was vroeger absoluut geen verlegen persoontje. Ik was wel eentje, ik was met alles bezig, behalve eigenlijk waar ik me op school mee moest bezighouden in de klas. En ik had een heel fantasierijk gedachte. Dat had ik wel Ja, heel erg. ja, Ja, ik zag alles om me heen gebeuren. En ja, behalve met de les. Dat was echt. ja, precies. Ik ben Ja, heel snel afgeleid. Dat heb ik nu nog steeds. Ja, ja, ik herken dus. ik ook. Op school was ik heel erg afgeleid. Hè, dan vloog er een vliegtuig langs of zo. En dan was ik echt van uren kijken of ik vloog een vlieg. Of er kwamen mensen langs. Weet je wel. Ja, Ik ben helemaal echt totaal niet bezig met, ja, met net een les of zo. Maar nou ja. werd vroeger ook best wel ja, een beetje saai lesgegeven. Zonder visuele aspecten. Ik zat waarschijnlijk ook niet op de goede school. Ik zat op een christelijke school waar echt heel saai. Ja, het was allemaal heel saai en totaal niet visueel. Ik denk dat het tegenwoordig wel veel meer visueel is. En dat ze misschien ook bijvoorbeeld een Steiner school, dat je dan echt naar buiten gaat. En dat je, of een vrije school, dat je echt ook dingen buiten doet en zo. Dat hadden wij allemaal niet. Dus ik vond het Nee, moeilijk dat om is. mij ja, daarmee echt bezig te houden. Ik merk Ja. ook, ik weet niet hoe het met jou zit, maar ik ben best wel een laatbloeier. Ik ontdekte best wel dingen best wel laat. Zeg maar, ja, op, Ehm, in mijn leven. ja, ja, ik zelf niet zo. Ja, ik ben altijd heel erg. Ik ben best wel een kwebbelkous eigenlijk altijd geweest. Ik ben echt, ja, nee, ik kwam ook altijd heel makkelijk in contact met mensen. Dat heb ik eigenlijk ook wel altijd gehad. Alleen ik ben wel een pleaser een beetje. Ik wil altijd iedereen tevreden houden, waardoor het wel vaker ten koste gaat van mijzelf. Ja, dat is een typische HSP. Dat is zo HSP. Dat is voor Ja, jullie ook fijn om, ja, ik zie er nou die 3 mensen meekijken. Het, Ik zeg het is een live. Het is leuk als jullie ook even voorstellen en ook echt even meedoen. Want het is een live, anders kunnen we net zo goed op Zoom natuurlijk. Misschien gaan we dat de volgende keer wel doen hoor. Als dit niet zo goed werkt, als ik eerlijk ben. Maar goed, HSP, of wat jij nu net zegt, dat pleasen, dat is zo ontzettend HSP. Dat is een van de belangrijkste dingen. En misschien herken jij jezelf daar ook in. Maar wat ik heel erg heb, is dat je voelt jezelf een soort redder. Ik heb ja, mezelf in mijn leven bij 3 mensen, ik noem geen namen, bij 3 mensen voelde ik mij een redder. En dan echt zo dat ik alle problemen van diegene echt uit hun handen letterlijk wilde trekken. En alles wilde oplossen voor diegene. Ook al maakt niet uit wat ze fout deed of hoe ze deden. Ik wilde het altijd oplossen. En daarmee ontneem ik natuurlijk ook iemands pad om zelf dingen op te lossen. En zelf zijn eigen leven natuurlijk te ontdekken. Maar dat had ik toen helemaal niet door. Het was allemaal uit liefde en doen. En ik heb ook een keer een systeemtherapie gehad, een keertje. Met van die poppetjes, van die Lego poppetjes. En daar kwam dus echt uit dat ik eigenlijk in die persoon wilde kruipen om dat leven over te nemen. Zo absurd. En dat had ik helemaal niet in de gaten. En dat heb ik dus met 3 mensen gedaan. En nu ben ik eindelijk zover. En dat heeft echt jaren gekost. Dat heeft echt misschien wel 20 jaar gekost. En met die andere 2 heb ik het ook heel lang. Ja, dat kost heel veel tijd omdat je daarachter bent, blinde vlekken. En op een gegeven moment dacht ik van, ja, nee, je mag lekker je eigen problemen oplossen. Daar heb je recht op. Ik hoef me dat ook niet meer aan te trekken. Ik kan mee leven, maar niet mee lijden. Dat is ja. eigenlijk het ding.
ik was aan het meelijden. Dus ik voelde me zo verantwoordelijk voor wat er misging met wat die personen deden. Dat is ook Ja, volgens mij heel erg HSP, hè? Die reddersrol, hè? Van dat, hè? ja, ik wil altijd een beetje ook wel de ballen hoog houden, alles, weet je wel, goede vrede bewaren. En ja, en terwijl ik er zelf of de energie, de tijd niet eigenlijk voor had, maar toch deed, omdat het ja, net als een plicht voelt om Ja. Maar dat. had jij ook net als ik gehad dat je echt in een reddersrol schoot? In een verpleegstersrol, zeg maar? Geestelijk? ehm, ja, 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 redder. Ik voel het ergens meer als een verplichting, een beetje toch wel ja, eigenlijk wel, ja, de redder zijn. Ja. Ja, Om de ja, ja. situatie te redden, om die persoon te redden, om hem Ja, niet te laten vallen. ja. Dat, ja. Terwijl het helemaal niet over jou. Dit ging helemaal niet over mij. Die Nee, persoon maakte gewoon dingen in het leven. Daar had ik eigenlijk niks mee te maken, maar je voelde je een soort van moeder of zo om dat allemaal op te lossen. ja. En dat had ik. Terwijl je ze. Jij bent niet door, hè? te- Ja, ja, dat is terwijl je zelf ook genoeg dingen eigenlijk in je leven aan de gang hebt, weet je wel. Maar dan ben je dan ook nog eigenlijk aan het ontfermen. En het is Ja, niet erg om iemand te helpen, natuurlijk niet. Maar het moet wel tot een bepaalde hoogte. Je moet er wel een balans in vinden. ja, En je moet ook eens af en toe durven te zeggen van ja, sorry, het gaat nu even niet. Of ja, dat. Maar ja. ja, toch Ja, proberen altijd ervoor klaar te staan. En dat heeft mij vaker wel eventjes, ja, daar ben ik wel een paar keer, zeggen we dan, mee op de koffie gekomen. Van, ja, ja. Nou ja, het is zo belangrijk om je grenzen te bewaken. Nou is dat natuurlijk sowieso belangrijk. Maar voor HSP'ers, je kan je tijd maar 1 keer uitgeven. En je moet je voorstellen, je kan je tijd maar 1 keer uitgeven. Tijd is kostbaar, het is het kostbaarste wat je hebt. Je bepaalt met je tijd wat je met je tijd wilt doen, aan wie je het wil uitgeven. ja, En dat is ook voor HSP'ers ook extra belangrijk, omdat wij nog wel vaak moe zijn en om de ruimte echt nodig hebben om weer op te laden. Dus ook gewoon juist. meer tijd nodig hebben om je op te laden. Dus als jij dan bijvoorbeeld met energievreters omgaat, dan dat je s'avonds denkt van zo, ik ben moe en waarom ben ik nou zo moe? Ja, dat kan komen door een vriendin die een energievreter is, door familie die energie kan vreten. Maakt niet uit wat. Het is handig voor je als je denkt van nou, hoe kom ik nou zo moe en ik wil mijn tijd beter in gaan delen om te bedenken van wat doe ik met mijn leven? Met wie ga ik om? Geven die mensen met wie ik omga mij plezier? In die zin dat Ja, ik een jubelend hart heb als ik die mensen zie. Als ik denk van, ik ga die en die weer zien. Joepie. Als je echt dat kindgevoel nog in je hebt. Heb je dat? Of heb je dat helemaal niet meer? Snap je? Dat is zo belangrijk. En zeker voor HSP'ers is ook nou ja, de reddersrol loslaten. De grenzen aangeven. ja, Goed bedenken van met wie je tijd omgaat. Opruimen. Dan bedoel ik ook echt letterlijk alles opruimen in je kasten en zo. Want HSP'ers die kunnen ook die energie allemaal nog vasthouden van al die dingen die zeg maar om je heen zijn. En ook als je bijvoorbeeld naar de kringloopwinkel gaat, nog even dan dat je, als je het kan afwassen, was het af. Dat wat je hebt gekocht. Of dat je met wierook zo er langs gaat, want dat hou je ook allemaal vast. Alle juist. brieven van exen die je eigenlijk niet meer wil, in de kliko weggooien. Ja, Weet je wel, nou dat soort dingen, ook belangrijk. Maar ook de geestelijke ballast, dus alles opruimen, reiki, gronden, lekker wandelen, zodat je hoofd weer tot rust komt. Maar ook je ja, opladen met goede vrienden. Want als jij een goede vrienden hebt, dan zal je merken dat je, als je er bent, dan voel je ook echt dat je je oplaadt. Dat is gewoon ja, heel belangrijk. Ja, dat zullen mensen die ook goed herkennen. Zo heel belangrijk dat je dat doet. En dat je ook echt bewust wordt van, oké, ik ben HSP. Ik heb deze quiz gedaan, nou weet ik het zeker.
Dus thuis een erkende quiz. Ik heb hem niet zelf, maar ja, ik had hem in feite ook zelf kunnen maken, want ja, er zijn zoveel dingen dat ik herken. En ja, dat je dan denkt, oké, ik ga nu echt mijn best doen om mezelf wat meer naar de zin te Ja, maken. Dat eigenlijk. Ja, dat is gewoon ja. belangrijk. Oké, nou, geen interactie, Mandy, van de mensen, dus we gaan gewoon verder. Nee, ja, deze keer niet inderdaad, ja. Helemaal niet. Het is ook wel ja, mooi wat je net zei inderdaad, van, dat je ook inderdaad die spullen moet reinigen en alles. Van, ja, want het is ook van hoe ga je er nu uiteindelijk mee om? En het is ook heel belangrijk om je altijd, en dat is eigenlijk ja, wat ik ook al vaker wel zeg, van je goed te aarden. Ook sommige mensen die maken zich een gouden bol om zich heen. Ja, Of ja, ik doe dan visualiseer met een witte lichte bol. Je hebt ook mensen die dan inderdaad spiegels dat je het wegreflecteert, de zware energie. Want ja, bij mij is het vooral, ik voel ja, de energie van anderen dan. ja, ja, Ehm, precies. ik had ook laatst een mooi voorbeeld gehoord. En dat vind ik wel leuk, want ik ben zelf Harry Potter fan. Dat ja, in plaats van een bol te visualiseren, kun je ook net doen of dat je zo'n cape om je heen slaat. Ja. En ja, zo'n Harry Potter cape die zich helemaal het is eigenlijk heel simpel gewoon dat je dat en vaker helpt dat echt. En ik merk dat gewoon echt ook met masseren en zo, dat als ik het niet doe, dan kan het me echt mijn energie eigenlijk uit me slurpen. Maar als ik het wel doe, dan ben ik daarna, dan heb ik echt energie gewoon na de massage gewoon. Dat geeft me juist energie. Ja, En zo belangrijk. Want een massage geeft je energie, maar die persoon die erop ligt, ja, die kan daar niks aan doen. Maar het kan zijn dat die jou dus geen energie geeft. En dan heb je dat mooi opgelost. ja, Op door dat eigenlijk, manier. Ik ga even kijken. Ik ga nog even zeggen. Als tip, hè? Nee, ik ga even zeggen wat fijn is aan HSP. Want je hoort altijd iedereen zeggen van, HSP, dat is niet leuk. Ik moet die last dragen. Nee. Zie het altijd positief, weet je wel. Ik bedoel, het ja, brengt je zoveel moois. Bijvoorbeeld, HSP'ers zijn heel vaak creatief. Er zijn heel veel juist, artiesten. Artiesten zijn heel vaak HSP'ers. Toneelspelers zijn heel vaak HSP'ers. DJ's ook absoluut. heel vaak HSP. Al die mensen die creatief zijn, die zijn gewoon heel vaak echt HSP. Nou, Je waar ben je kunt het goed eigenlijk als in? een talent zien, hè? Als een Ja, talent, als een eigenschap. Zo moet je het ja. eigenlijk zien. Een talent waar je goed je goede positieve kanten mee in kan zetten, ook in je werk. Hè? Ja, Of in je hobby, of in je, bijvoorbeeld heel veel HSP'ers zijn natuurlijk ook kaartlezers, ja, bieden. Dat zijn heel veel HSP's, ja, dat is gewoon zo. Daar kan je ook gewoon denken, oh, dat zou ik dan ook kunnen. Want we kunnen heel goed invoelen in anderen, ook al zie je ze niet, hoor je ze niet. Een foto zou dan natuurlijk fijn zijn, maar dat is al heel echt een pluspunt. Nou, wat nog meer? Ik heb een rijtje. Goed in het observeren. HSP's zijn goed in observeren. ja, Sterk inlevingsvermogen. Nou ja, dat weet Mandy ook. En nou ja, even kijken. Want nog meer intens genieten als een kind. Dat heb ik nog steeds. Dat ik nog steeds me soms als een kind voel. Ik ben 58, jongens, we hebben het over, maar ik ben nog steeds een kind in sommige opzichten. ja, heerlijk toch? Ehm, een sterk rechtvaardigheidsgevoel. Heel sterk rechtvaardigheidsgevoel. En ja, dat is eigenlijk wat ik heb opgeschreven. Je bent dubbel ontvankelijk voor de fijne dingen. Je voelt dat fijne sneller in je hart. Sommige mensen die leven echt als bij de Matrix. Als een soort batterij van. De HSP'ers doen dat niet hoor. Die hebben echt piep, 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 piep. Dat gaat allemaal zo. Dus je bent ontvankelijk ook voor dingen die je niet fijn vindt natuurlijk, maar ook voor de fijne dingen. Hè? Dus onthouden, Ja, want dat is gewoon leuk. Ja, intens kan genieten. Goed in mensen samenbrengen. Kan je ook een leuk beroep van maken of kan je ook verder gaan in je werk. En je hebt oog voor details. En je bent vaak creatief en kan ook zich uiten op kunst. Dus kunstenaars. Heel veel kunstenaars zijn ook weer ja, HSP'ers. Of HSS.
HSS'ers. Ja, ik ben geen HSS, dus ik weet daar weinig van. Jammer genoeg ook geen mensen die HSS zijn die hier in de live zitten. Ik had er eigenlijk wel best wel dingen over willen weten. Ik weet wel Ja, dat HSS'ers zijn altijd van living on the edge. Die houden van spanning, sensatie. Die gaan dan in de Eftelingen hoe noem je dat? Al die, je weet wel, nou, hoe noem je dat nou? Al die weet je niet wat ik bedoel? nee, ja, jawel, jawel. Ja, die gaan Die al gaan dus die echt, dingen af. Ja, dat ik 8 banen en zo. En dan denk ik van zo, oh, ik zou niet durven. Ik ben nog nooit over de kop gegaan. En dat durf ik allemaal. Die HSS, die hebben dat nodig. Die adrenaline, die hebben ze gewoon nodig, weet je. En ze zijn wel vaak, maar dat herken ik ook bij mezelf wel, dat ze in stress, als ze stress hebben, vluchten ze in bijvoorbeeld alcohol of drugs of in sporten, helemaal fanatiek sporten. Dat zijn ze wel, zeg maar. Ja, ja, attracties. Goed, dankjewel. Ik kan erg overgang. Nee, attracties, ja. Attracties. Oh man, man. En dan denk ik van, ik vind het zo knap dat mensen dat durven. Ik durf dat gewoon helemaal niet. Nee, dat durf ik gewoon niet. Even kijken. Dus dat. Nou ja, dat is ook echt wat ik wilde zeggen. Wat ik echt nog kwijt wil wat betreft de HSP en ook de HSS. Wat ik ook wel dacht van, dat is wel een duidelijk verschil. De HSP is niet zo van de attracties en zo. Dat is meer een huismus. Oh, en jij, ben je wel van de ja. attractie? Oh, nou, dan schuilt er toch nog een HSS hier ergens. Dan schuilt er toch een HS. Wat blieft? Ja, HSS heet dat. Dat het dan toch in jou zit. Ja, ik heb wel vroeger eigenlijk wel met attracties en die dingen, dat vond ik wel chic. Maar ik kan dat tegenwoordig ook niet meer met mijn hoofd. Maar dat heeft een andere reden. Ja, Maar ja, nee, ik heb wel hoogtevrees en zo. Dus ik ben niet van living on the edge. En ik ga echt, maar ik vind wel af en toe ja, kick wat je wel eens van dingen kunt krijgen. Ja, dat vind ik toch wel, ja. Vroeger vond ik dat wel. Nou, ik ouder ben ik dan misschien wat anders, ja, in ja. geworden. Oh, wel. Maar dat wil dan niet zeggen dat ik een HSS, nee, zo zie ik het dan wel niet. Ik ben Nee, niet zo'n, nee, dat nou ook alweer niet. nee, oké. Ik ga even kijken, want ik had nog allerlei dingen dat ik dacht van, dat wil ik ook even vertellen. Oh, ik had een quote. Ja, ik weet niet of jullie haar kennen. Het is een actrice. En ik las het en ik heb het meteen opgezet. Ik heb een notebook, een soort boekje met alle mooie quotes die ik hoor. En die schrijf ik al jaren op. En zij Leuk. was een hele goeie. En dat is Marianne Muller. Dat is een actrice. En die heeft het over HSP. Die is dus zelf ook natuurlijk een HSP'er. Nou, zie hoogsensitiviteit als een kristallen glas. Als je daarmee gaat gooien, gaat het kapot. Maar als je het voorzichtig behandelt, fonkelt het. En zo kan je het zien. Ik vind het echt zo'n mooie quote. Hè, dat je het Ja, ziet als een leuk. kristallen glas. Als je daarmee gaat gooien, gaat het kapot. Maar als je het voorzichtig behandelt, of het opwrijft, dan fonkelt het. Nou, en Ja, mooi. zo kan je de HSP ook behandelen. Met ja, dat je gewoon dat voorzichtig behandelt eigenlijk. Ja. Ja, dat is wel een mooi, inderdaad. Ja, hè? Leuk. Ik denk, Ja. die ga ik gewoon opschrijven, want ja, dan lees je daarover. Wat ik eigenlijk ook nog wil zeggen, dat gaat over tips om met HSP om te gaan. Ik heb het natuurlijk al best wel wat genoemd, maar en dan denk ik van, we gaan een podcast hebben over HSP. En dan gaat het me elke keer, denk ik, oh ja, dat kan ik zeggen, dat kan ik zeggen, dat kan ik zeggen. Dat schrijf ik op. Dus wat ik dus doe, is ik kijk het nieuws, zeg maar omdat alles zo ontzettend binnenkomt. Het Ja. nieuws op tv kijk ik niet meer. Nee. Ik kijk niet meer. Het is altijd kommer en kwel. Dus
kijk het niet meer. Ik word er niet blij van. Heel herkenbaar. Kranten lezen? Nee, doe ik ook niet meer. Ik lees geen kranten meer. Ik word daar niet vrolijk van. Alles waar ik gewoon neerslachtig van word, of dat ik bedrukt van word, of dat ik denk van, dat komt zo binnen ook, dat doe ik niet meer. Nou, op Facebook zit ik ook heel weinig. Ik zit nog wel op Facebook, maar eigenlijk best wel weinig, of haast niet. En ik zit eigenlijk ook niet echt meer op andere Facebook, sorry. Het komt allemaal zo binnen, dus ik zie natuurlijk mijn tijdlijn wel en daar zie ik wel mensen op. De laatste tijd ook heel veel reclame, dus ik klik steeds op dat kruisje, klik, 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 klik. En dan zie ik geen reclame, of haast geen reclame meer. Dus dat is ook een mooi iets. En ik zit ook niet meer veel op FB-groepen, want daar krijg ik ook elke keer reclame van. Dus die zet ik nu uit en dan zet ik ook uit dat ik geen lid meer ben. Want dat komt ook heel erg binnen. Meldingen uitdoen van de telefoon, dus gewoon lekker op geluid af. En LinkedIn, Facebook, dat soort dingen, dus de meldingen, want je krijgt al best wel veel meldingen binnen. Yoga kan je doen, hot yoga. Een douche nemen heb ik opgeschreven om alle indrukken van je af te laten glijden. Als je een douche neemt, kun je ook bijvoorbeeld zeggen, alle negativiteit glijdt van me af, of alle indrukken die ik van deze dag heb gehad, glijdt van me af. En dan Heel mooi, heel bewust douchen, ja. Ja, visualiseren. Zo van, dat het allemaal van je afglijdt. En mindfulness heb ik opgeschreven, de natuur in. Healings heb ik opgeschreven. Ja, stop Massages. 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 Ja, is ook heel ontspannend. Is echt helemaal goed. Stop met energievreters. Dat heb ik eigenlijk al gezegd. Nou, gronde aarde. Hè? Bewaak je grenzen. En dat is echt mega, mega, mega belangrijk. Ik heb ook gelezen over een weekend retreat. Heb ik een interview over gelezen in de Happiness. Dat is in Schouwen-Duiveland. Suzanne Marletta Hart. En dat sprak mij wel aan. Nou ja, dat kan je dan ook doen. Nou, accepteren dat je anders bent. En de allergrootste, belangrijkste voor de HSP'er is nee zeggen. N-E-E. Heel belangrijk. Ja, klopt. Helemaal waar. Zeg nee. En nee is gewoon duidelijk. En nee is geen afwijzing. Als HSP'er voel je je natuurlijk vaak afgewezen als jij zelf hoort nee. Maar dat is geen afwijzing. Dus Absoluut niet. Dat is juist grenzen stellen. Ja, dat is en je afschermen op een gegeven moment van, nu even niet. Misschien morgen weer, maar vandaag niet, bijvoorbeeld. Ja, en je hoeft ook zelf niet te zeggen waarom je het niet wil. Natuurlijk wel bij goede vrienden, dan kan je natuurlijk dat wel zeggen. Maar dat hoeft ook eigenlijk niet. Eigenlijk wil ik van jou als laatste weten. Oh ja, dat wil ik ook nog zeggen. Je hebt natuurlijk, je kan zelf HSP zijn, maar je kind kan ook HSP zijn. Dat is ook heel belangrijk. En nee, S zegt, ik weet alleen je naam niet. En nee is ook een antwoord. Precies. Juist. Nee is ook een antwoord. Dat is echt heel goed. En duidelijk. Want de mensen willen ook vaak duidelijkheid. En als HSP'er vind je dat natuurlijk moeilijk, maar dat is precies zoals het is. En over HSP. Je kind kan natuurlijk ook HSP zijn. En daar heb je kinderboeken voor, om te kijken of met je kind, om dat te lezen. En er zijn natuurlijk ook, dus dan ga je uit van het kind. Dan kan je dus tegen een kind zeggen van nou, dit en dat. En dan samen gaan lezen. Maar er zijn ook boeken voor de ouders. En die gaan over opvoeden voor dat steuntje in de rug. Dus kijk voor jezelf welk boek jou het meeste aanspreekt om dat te doen. Dat wilde ik ook nog zeggen, want dat is ook wel belangrijk. Dat je er niet alleen voor staat. Er zijn natuurlijk ook HSP-forums of groepen die over HSP gaan. Maar HSP-groepen, dat is ook heel vaak, gaat het eigenlijk over niks. Maar dan moet je misschien echt een forum hebben die dan echt gaat over HSP en hoe je dat allemaal
kan doen eigenlijk. Dus dat. En ik geloof dat we er wel zijn. Ja, qua tijd in Ja. ieder geval wel. Dus, Shirley, kijk. Ik was benieuwd wie S is. S is Shirley. Leuk dat je hebt gekeken, Shirley. Echt super. En Ellen, ook super leuk dat jij hebt gekeken. Dat is echt ook leuk. En nou, volgens mij heb ik alles wel een beetje gezegd. Oh ja, nou ja, wat sommigen ook denken is dat HSP'ers altijd introvert zijn of lief of verlegen. Dat hoeft natuurlijk niet. Dat zijn gewoon karaktereigenschappen die een HSP'er wel kan hebben. Maar het hoeft niet per se, laat ik zo zeggen. Dat wil ik ook nog even zeggen. En wat ook zo is dat met hoogsensitieve personen is dat je vaker wel depressies kan hebben. Of ook vaak angsten of burn-out. Dus ook echt, HSP'ers zorgt echt ervoor dat je geen burn-out krijgt. Dat is wel, komt vaak bij HSP'ers voor. Omdat je natuurlijk je grenzen niet kan stellen en zo. En vaak kom je daar te laat achter. Dat je ineens, dat je in die burn-out zit al. Dus, en er zijn ook voor HSP'ers heel veel leuke, mooie boeken om te lezen over hoe je met je HSP kan omgaan. Dus. En wie weet is dit ook wel een steuntje in de rug voor jullie. Dat eigenlijk. Nou, ik denk wil jij nog iets zeggen? Nee, ja, eigenlijk. Ik kan eens even gauw kijken, maar volgens mij hebben we eigenlijk wel vrij alles een beetje verteld. Ja. Ja, eigenlijk wel. Ja, ook dat HSP, ja, ook met spiritualiteit, dat niet altijd inderdaad verbonden hoeft te zijn. Ik heb wel nog, hier nog een klein stukje het verschil tussen HSP en heldervoelend. Oh. Ik weet niet of dat misschien nog leuk is, even Doe maar. gauw te zeggen. Nou, ik heb hier geschreven van HSP zuigen alles op en kunnen bijna niet bij zichzelf blijven en zich afschermen voor andermans energie en emoties. Heldervoelenden nemen emoties en energie waar. En alleen gaan daar niet volledig in op en in mee. En blijven wel bij zichzelf en beschermen zich beter. Waardoor dit dus eigenlijk het verschil ook een beetje is tussen heldervoelend en HSP. Nou, super. Ja. Dankjewel. Nou, het was weer leerzaam. En ik hoop dat het jullie ook een klein beetje heeft geholpen. De quiz die ga ik hieronder neerzetten. Dat zal morgen zijn. Ook zeg maar het vertalen. Ik typ natuurlijk alles over. Dus alles wat we gezegd hebben, typ ik over. Dat in Nederlandse tekst hieronder komt. En dan ook in het Engels. Dus dat duurt nog wel even. Morgen krijg ik waarschijnlijk dit allemaal aangeleverd in de hoe noem je dat? In een hoge bestand. Dus dan kan ik hem downloaden. En Shirley, heel graag gedaan. Shirley zegt dank jullie voor jullie mooie leerzame podcast. Nou, Graag gedaan. Superleuk om te horen. En ik hoop dat je de volgende keer weer bij bent. En in ieder geval, degene die nog niet gekeken hebben, kan dit allemaal weer terugkijken, zeg maar. Mandy, jij super bedankt. En ik ga je nog even horen op Facebook. Ik ga nog even napraten. En dan zou ik zeggen, tot de volgende keer weer, iedereen. Ja, jij ook bedankt. En tot de volgende keer. Ja, oké. Groetjes allemaal en alvast hele fijne Pasen. Jee, dankjewel. Hetzelfde. Hoi hoi. Doei.